Kinderen, gaan jullie om jullie fietsen heen staan? Zodat we een uitgebreide tijd Hey, daar staat Julius. Daar staat Julius. Ja, nee, dat kan ik niet. Ja, dit is nog niet hier. Kijk dan. Ja, ik kan nog een stukje afleggen. Oh mijn god. Staat hij op slot? Nee, maar ik heb geen zin in de standaard dan. Ik ga hem wel vloggen. Nee, want iedereen laat hem niet op. Iedereen laat hem niet op. Ik ben al wel geen Engels. Lekker rustig toch even. Ja.